De Tweede Kamer drukt de pauzeknop in. Hedwige nog even niet onder water. Volgens de Kamer moeten er eerst resultaten zijn van verschillende PFAS-onderzoeken. En verder in het nieuws vandaag. Les in het vinden van een drugslab. En geen zonnepanelen op land, maar op zee. Goedenavond. Als het aan de Tweede Kamer ligt, stroomt er nog even geen water de Hedwigepolder in. Er moeten eerst garanties zijn over de gevolgen van de PFAS-vervuiling voor mens en milieu. Een meerderheid in de Tweede Kamer stemde vanmiddag voor een motie van de SP en D66 om de ontpoldering voorlopig uit te stellen. Ik praat erover verder met verslaggever Jan Vogel. Jan, hier waren natuurlijk al langer zorgen, maar nu komt ook ineens de Tweede Kamer in het geweer. Ja, vorige week wilde de SP eigenlijk al een motie in stemming brengen. Die is toen aangehouden omdat ze op zoek waren naar een meerderheid. Afgelopen week heel veel gepraat tussen de SP en D66 op zoek naar een tekst waar iedereen zich achter kon scharen. Uiteindelijk gevonden en met een overgrote meerderheid aangenomen in de Kamer. Alleen PvdA, Partij voor de Dieren en GroenLinks stemden eigenlijk tegen vanmiddag. Het gaat dan ook over garanties. Wat bedoelen ze daarmee? De Tweede Kamer wil zeker weten dat het water dat dadelijk de polder in komt geen negatieve effect heeft voor het natuurherstel, waar heel die polder natuurlijk uiteindelijk om te doen is. En geen negatieve effecten heeft op een gezond leefklimaat voor de mensen daar in de omgeving van die polder. Zijn er al reacties? Nou, het actiecomité Stop ontpolderen nu nee, dat was hem. Die zijn erg blij. Ger van Une, de voorvrouw daarvan, die appte dat ze een traantje weg heeft gepinkt na de stemming. De provincie is iets terughoudender. Die zeggen, ja, de motie is nu aangenomen. De minister is aan zet. Die kan ervoor kiezen of de motie uitgevoerd gaat worden en hoe. En die willen eerst weten wat de minister nu gaat doen voordat zij de Polonaise lopen, om het zo maar te zeggen. Nou, zoals vaker in dit dossier wordt vervolgd, Jan. Dankjewel. Zeeuwse jongeren blijven graag in onze provincie vanwege de betaalbare huizen, makkelijk parkeren en een goede baan. Dat blijkt uit onderzoek van studenten van de HZ en Scalda. Eigenlijk vooral ook de goedkope huizenprijzen. Als je kijkt overal in het land, dan zie je dat het toch heel erg prijzig aan het worden is. En hier was het gewoon goed te doen. Dat sociale leven, dat was een van de belangrijkste uitkomsten. Ook in de focusgroep zagen we terug dat we met anderen ook heel veel overeenkomsten hadden. Zoals woningen, die toch wat goedkoper zijn dan in de Randstad. En ook als we naar wat mindere punten kijken, naar bijvoorbeeld voorzieningen die toch wat minder zijn in Zeeland. Met de resultaten van het onderzoek willen de studenten meer inzicht krijgen in waarom hun leeftijdsgenoten na hun studie in Zeeland blijven of juist weggaan. Het rapport wordt overhandigd aan het provinciebestuur. Het klopt dat het zwemwateronderzoek in opdracht van de provincie deels is gebaseerd op oude gegevens. Dat laat de provincie vandaag weten naar aanleiding van berichtgeving van Omroep Zeeland. Toch ziet de provincie geen reden om het advies aan te passen, omdat er vooral is gekeken naar actuele gegevens en omdat nieuw onderzoek te veel tijd in beslag zou nemen en niet voor het zwemseizoen klaar zou zijn. Het onderzoek wees uit dat er ondanks PFAS veilig in de Westerschelde kan worden gezwommen. En dit is geen opgerold drugslab, maar een escape room. Op verschillende plaatsen in Zeeland wordt die deze week neergezet om professionals van bijvoorbeeld de brandweer, milieudiensten of hier in dit geval de handhavers te leren hoe je zo'n drugslab herkent. Je ziet verschillende dingen op straat natuurlijk, ook verdachte situaties. En die hebben ze hier best wel goed nagedaan, ook die je moest ontdekken. Dus dat is enorm leerzaam. Zijn er drugslabs in Middelburg? Ja, ongetwijfeld wel hoor. De escape room die vandaag in Middelburg stond, moet ervoor zorgen dat de politie sneller wordt getipt als er iets wordt gezien dat op zo'n drugslab kan wijzen. Denk dan aan blauwe vaten en jerrycans, maar ook aan panden met afgeplakte ramen of rolluiken die nooit opengaan. Deze handhavers kwamen op tijd de escape room weer uit. En die escape room is nu in Zeeland alleen nog te bezoeken door professionals. De organisatie bekijkt later of die ook voor publiek opengesteld kan worden, zoals dat eerder in Brabant ook gebeurde. Terwijl de lokale partij Middelburg weer 4 jaar gaat meeregeren, heeft oprichter Piet Kraan al zijn kracht nodig om de strijd te voeren tegen kanker. Kraan was jarenlang het gezicht van de LPM, waarmee hij ook grote successen behaalde. Maar nu zijn andere dingen belangrijker. Dat gevecht kun je alleen maar voeren als je vrij bent van andere zaken. En die andere zaken waren vooral politieke zaken voor Piet Kraan. Hij keerde zich af van de Middelburgse PvdA en ging lokaal verder om zijn idealen te verwezenlijken.
opkomen voor de burgers van Middelburg en het afbreken van de gesloten, niet-transparante politieke cultuur. Het is niet open, het is allemaal achterkamertjes, alles blijft. Want dat heb je natuurlijk toch al in de politiek het verwijt. Van, u doet alles via achterkamertjes. Elke raadsvergadering stemt de lokale partij Middelburg, ga maar kijken, tegen het vertrouwelijk houden van documenten. Waarom? Omdat het niet nodig is. Toen Kraan de krachten bundelde met Wim Steketee van een andere lokale partij, werd de LPM geboren. Terwijl zijn broer Pim in 2014 winst maakte met de lokale partij in Vlissingen, groeide Piets LPM ook door. Zijn broer omschreef hem toen met 1 woord. Gedreven. Maar die gedrevenheid ging gepaard met een vastberadenheid die hem nogal eens op ramkoers bracht. Het college is in gebreke gebleven toen. En behoorlijk ook. Een houding die heel duidelijk is, laat ook weinig mogelijkheden tot verandering zien. Dat is dan de richting die je inslaat, dat ga je niet zomaar meer terug. En toch wist Kraan ook met humor de politieke geschillen te benaderen. Deze reportage ging viraal door het antwoord van Kraan op een vraag en de reactie van zijn VVD-collega daarop. Als ik zo naar die bomen kijk, zo mooi zijn ze toch niet? Nee, maar u bent misschien ook niet zo mooi, maar u heeft wel recht van leven. Sorry joh, Piet. Ik kan het af en toe niet meer. Nou, het is een gekkenhuis. Je weet niet wat je overkomt. Op Dumpert en TikTok weet ik het allemaal. Honderdduizenden reacties. Debatten en politiek gekonkel maken nu plaats voor chemokuren en bestralingen. De dood ligt op de loer. Mijn vader zei een paar weken voor zijn sterven: het grote avontuur gaat nu beginnen. Nou, dat heb ik niet. Ik vind het wel een groot avontuur, maar ik vind het heel spannend. En misschien is het ook, loopt het met dood af. Die kans is hemels groot aanwezig. Zover is het nog niet. Want ook de dood zal te maken krijgen met Piet Kraans gedrevenheid en vastberadenheid. En dan, zonneparken op land stuiten steeds vaker op weerstand. Maar waarom zou je ze op de toch al schaarse ruimte in Nederland willen leggen als je de panelen ook gewoon op het water kwijt kunt? En water hebben we in Zeeland tenslotte genoeg. We hebben grote ambities om drijvende zonnepanelen in Nederland te gaan uitrollen. Omdat ook op land op een gegeven moment oppervlakte schaars wordt. Of dat er misschien protesten zijn. Of omdat we een dicht bevolkt land hebben niet altijd mogelijk is om op land overal maar zonneparken te installeren. Is het dus ook mogelijk om in een Nederland als waterland de mogelijkheid te bestuderen om dat ook op beschikbare waterarealen te doen. Dat draagt weer bij aan onze doelstellingen voor de energietransitie. En om te kijken of de plannen voor zonneparken op het water ook kans van slagen hebben, doet TNO proeven op het Oostvoornse meer. En dat gaat niet zonder slag of stoot. Ja, af en toe gaat er iets met een ankerstuk, af en toe breekt er wel eens iets en dat moet dan worden opgelost. Zeker in het voorjaar, toen de ene storm naar de andere ons land aandeed, kregen de zonnepanelen die op luchtmatrassen liggen flinke klappen te verwerken. En dus is er nog een lange weg te gaan voordat er zonneparken kunnen worden gebouwd tussen de al bestaande windparken op zee. Voor zee, daar zijn de uitdagingen zo enorm in verband met hoge golven en met zoute omstandigheden, dat het concept daar ook geschikt voor moet zijn. Ondanks alle problemen die moeten worden opgelost, hoopt TNO dat de proeven slagen. Want zonneparken op zee kunnen enorme hoeveelheden stroom opleveren. Zelfs meer dan genoeg voor alle huishoudens in Nederland. Kijk, als we natuurlijk gebruik willen maken van de enorme oppervlaktes die de zee biedt, dan zouden we enorme zonnevelden daar kunnen neerzetten. En dan draagt dat echt ook significant bij natuurlijk aan de energiehuishouding. Dat kost nog wel enige tijd, maar dan zou het heel goed kunnen dat we over 10, 20 jaar die windparken kunnen voorzien van zonneparken. Wat op kortere termijn meer kansen biedt, zijn zonnepanelen op binnenwateren. In de proeftuin liggen zonnepaneeleilandjes die binnen enkele jaren op rivieren of meren geplaatst kunnen worden. Misschien wel in het Veersemeer of het Gevelingenmeer. Als ook Zeeland aan zijn duurzame energiedoelen wil voldoen en zij stellen dit soort wateren beschikbaar of Rijkswaterstaat, dan kunnen daar uitstekend natuurlijk zonneparken worden gebouwd. Studenten van de HZ in Vlissingen onderzoeken op het Oostvoornse meer ook gelijk of de zonnepanelen op het water schadelijk zijn voor de waterkwaliteit. De eerste resultaten zijn hoopgevend.
Maar of het onderwaterleven ook gezond blijft als er megagrote zonneparken in de Zeeuwse wateren komen te liggen, moet nog nader worden onderzocht. Het begon nogal bewolkt, maar het klaarde vanochtend snel op en het werd daarna gewoon weer een overwegend zonnige dag met op veel plaatsen 25 graden of meer. En morgen gelukkig nog weer een dag met precies hetzelfde. Donderdag voor de agrariërs dan toch fijn, meer kans op buien. Kan dan wel ook gaan onweren. En dan nog even dit. Nog een paar dagen kun je stemmen voor de Zeeuwse top 40... waarmee je trouwens ook nog eens een rondvlucht boven Zeeland kan winnen. Maar op dit moment wordt er vooral gestemd op de bekende namen. Een derde van de stemmers tot nu toe komt van buiten Zeeland. En zij stemmen vooral op Bluff, Raccoon en Danny Vera. Maar minder bekende Zeeuwse talenten, die worden ondergesneeuwd daardoor. Zoals bijvoorbeeld de band Man of Emma May of Dax Hovius, Anisha GF, Rosanne. Heb je nu zoiets van, ja, die verdienen ook wel een plekje in de Zeeuwse top 40? Ga naar de website en breng je stem uit. En het resultaat is dan te horen en te zien bij Omroep Zeeland op Hemelvaartsdag 26 mei. Voor nu wens ik u nog een hele fijne avond.